Gaan we maar helemaal heen. Hé? Daar is het. Nou, we hebben hem staan, maar we leven aan in een strook. Die vrouw mag mooi doen. Ik ben er echt van. Weet je, meer maar even kijken. Ik weet het. Ik neem je mond van al even vers mij naar voren. Ja, doe dat. Kom maar even jaren. Goedemorgen. Morgen. Goedemorgen, gemeente Rennie. Geertje aan tafel. Dit is toch maar eens maar. Geertje aan tafel. Je hebt geen probleem? Ja, klopt. Mijn wastafel die reed net goed terug. Die gaan afwitjes, ja, krijg ik bellen. Had er best eentje? Had er best eentje, jongen? Hey. Oh, jongen, grint en alles. Zus. Ik is net bij hem bij. Oh. Het is seconde. Hoe lang ben je al een duo? Nou, ik denk nog een jaar of 10. Nee, in totaal. 8, jongen. Ja, in die slag zit het wat. Zie je hier. Hij had er langer op zitten. En hoe is die gearwerking tussen je beiden? Best. Ja, best. Hij jongen, ja. Wie Je kan mag best ook wel vinden? wat de gek ontsteken. Ja, maar wie mag ik maar al horen, maar dan is de dijk zo lang. Ja. Zit er verder een beste jongen. Maar voor jou dagen lang kan het bij hem werden, hè? Want dan is het gebeurd. Dan heb je nog van. Dan had ik me nooit van hem. Ze hebben goed vol. Ik ga daar naar de sjen. Daar is er. Nee jongen, lekker. Goed midden te gooien. Nee, hij wordt in bed in. Wat voor putjes doe je hem nou zo? Nou, wij gaan van de morgen eerder verstappen gaan. En dan kan het best wel dat aan zijn bed, toen wij daar winnen bij die vrouw, toen had mijn baas bellen. Dat we hierheen moesten. Nu kan het best wel dat aan zijn melden waar we dit kleer hebben. Dat we een verstapping krijgen, dat kan wc-verstapping worden, het kan aardig worden, het kan hoofdriool worden, dat weten we net. Nou, ik zei dat hier boerenkool is. Ik ga zijn dat boerenkool is, want hier wacht aan het verwarming. Hier wacht aan het verwarming. Boerenkool. Hey. Nee jongen. Ja, Ja, hey. maar je fiets gaan. Nee, ik ga de hand wassen. Ja. Ja, doe. Ja, doe maar dan in de boes. Ik ga de wassen. Ja. Ja. Nee jongen. Nou, nog wel even. Dat zal al je weer wie maken. Nee, niks. Nee? Nee, is jammer even nog blijven vrije. Ja. Hè. Nou, ja. Je moet even rijden. En ik meid die jongen niks wees. Ik ga eerlijk zijn, zat weer. Ja. Nou, dat zou wel mooi zijn. Nee, ik ben mijn medaille en dat ga ik zijn. Ik ben wel met die. Ja. Met Fleury naar de nek, zo dat mag nog net Maar denken. toen gaat aardig van die troepen opspuiten, want dat is ook nog. Ja, maar wat jongste man zo wordt. Ik wil even niet in draaien, want we maken een auto net erop. Dus, dan doen we dat jammer even. Hello, good morning, how are you? How is your weather today? Hello, good morning, how are you? Have your moody clouds passed away? Wij hadden dus een bedrijf en daar werd m'jaars altijd koffie dronken. En het lauwste maar een stukje balen. Nou ja, en zei dat terug. Na zo'n 3 jaar smaak ik nog, maar er ben wel steeds meer stukjes balen bij kwamen.
20 tot 24 stukjes. Want je begon mooi. 2-3 stukjes. En dan kwam er weer een personeelslid bij. Nou, dan smaak ik een extra stukje. En zei dat kwam. En de bak is steeds groter worden. Your kiss is soft as summer rain. Your sigh the theme of our refrain. When you are there, the grass is green. You're meant for only me, it seems. Hello, good morning, how are you? How is your weather today? Hello, good morning, how are you? Have your moody clouds passed away? The night was so lovely, but soon it went by. You're still in my arms, dear, although you were shy. Hello, good morning, how are you? Have your moody clouds passed away? Heerlijk bakje. Ja, alle mensen houden een lekker bakje. Ja, ik denk alle mensen 20 steken ballen smaren, dat moet je het altijd maar opbrengen. No? Lekker eigen tussen. En mooi meer. Hey, hoe ben je de keihut onder? Nou ja, wikkelhut. Nooit jongen klaar is. Nee. Nee, maar dus heb ik al die kantoormaat niet. As your